zijn hier in Tamil Nadu, dat is een van de rijkere staten van India. Maar toch zien we hier nog de kasten van de klerenwasser, de dobi. Ook al is het afgeschaft, het kastenstelsel bestaat nog steeds in India. Deze klerenwassers behoren tot de laagste kasten. Ze leven in grote armoede en het gaat vaak gepaard met gezondheidsproblemen. Lepra en TBC zijn typische ziektes van armoede. Nu spreken we natuurlijk vooral van TBC, die een hele grote bedreiging vormt voor het leven. Dat is echt een killer en die vooral armere mensen gaat aantasten omdat die te weinig weerstand hebben tegen een besmetting van die bacterie. We rijden van Trichy naar Salem, een stad van bijna 800.000 inwoners. In de buurt van de vuilnisbelt spreken we af met dokter Anthony. Hij legt er aan de kinderen van de sloppenwijken uit dat je TBC kan oplopen door een simpele hoest- of niesbui. En dat koorts, hoesten en fel vermageren symptomen van de ziekte zijn. Wie de symptomen heeft moet zich laten behandelen, want je kan eraan sterven. If any TB patients are diagnosed here, the patient is coming to here to her house and getting dots. So patient need not to come to hospital for the treatment. DOTS staat voor Directly Observed Therapy Short Course. Het is een zware antibiotica-kuur van 8 maanden, waarbij de patiënt onder toezicht zijn pillen moet nemen. In het St. Mary ziekenhuis, waar dokter Anthony werkt, zit er een 20-tal TBC-patiënten te wachten. They have to take 7 pills for one time. Een kuur kost €40, maar zonder behandeling zou de helft van deze mensen aan de ziekte sterven. En nog meer mensen besmetten. Damiaan-actie biedt financiële ondersteuning en ziet er ook op toe dat de medicatie strikt genomen wordt. We are always following. The patient, whether taking treatment or not, like that we are following. If he is absent also, immediately we came to know, then we will visit the patient's house. What is the reason why you are not taking treatment? Shri Vishnorapaamarjana Stotram. Sommige patiënten zijn te ziek om naar het ziekenhuis te komen. Murugan heeft longtuberculose en kan bijna niets meer. Daarom komt dokter Anthony elke dag op huisbezoek. Je ziet wel echt dat hij ziek was, want hij was heel mager, kon al zijn ribben bijna tellen. Hij ademde ook heel kort af en zijn ogen waren echt zo al aan het uitdrogen, dus hij zat wel al diep. After 2 months, now 32 kilo, so 5 kilos increased. De meisjes zijn onder de indruk. 2 maanden geleden woog Murugan maar 27 kilogram. Zonder behandeling zou hij gestorven zijn door uitputting of verstikking. Ik wist toch niet dat het zo erg zou zijn, dus als je het met je eigen ogen ziet, is het toch wel even slikken. Niet alleen die man leidt erom, maar ook heel het gezin. Eigenlijk leeft daarbij mee. Dat vond ik heel erg. Ook het dochtertje en de vrouw van Murugan zijn besmet. Maar dankzij het DOTS-programma heeft de man weer vooruitzichten. இப்போ உனக்கு நம்பிக்கை வந்துருச்சா வேலைக்கு போவேன்னு he is having hope. எப்போ வேலைக்கு போலான்னு ஒரு முடிவு. After 3 months he is saying I will do my work. I will start my work. Marjana Stotram Sampurnam.